Hallo allemaal. Deze keer even een andere video, wat anders dan je van mij gewend bent. Maar toch denk ik dat deze video wel heel interessant kan zijn voor jullie. Het is een video deze keer over het aanpassen van mijn camerasysteem op de zaak. Maar dat doe ik om onder andere om mijn camper in de gaten te houden, want daar wil ik een camera op hebben, die staat ook al hier. En ik denk dat het misschien wel een interessante video zou kunnen zijn om te laten zien hoe die camera's geïnstalleerd worden, hoe de kabels getrokken worden en hoe de software werkt. Kijk maar eens mee. Wat hebben we hier dan? Dit zijn de meest bijzondere, vind ik zelf eigenlijk wel. Deze camera's, die twee, dat zijn de TrackMix camera's. En zoals je ziet, het is een PTZ camera, dus dit wil eigenlijk zeggen, die kan ik op afstand ook nog een keer besturen. Of als je een object ziet, kan je dat automatisch volgen. Dus dan draait de camera, die blijft dat object gewoon volgen. Er zitten twee lenzen in. En de ene is dus zeg maar voor het breedbeeld en de andere is voor de zoom. Dus doet je tegelijkertijd. Dus in jouw feed die je straks terugkrijgt, in mijn tv uiteindelijk, zie ik twee beelden tegelijkertijd. Eentje van het overview en eentje van de zoom. Die heb ik twee, die gaan we buiten neerhangen voor de parkeerplaats. En één van die twee gaat dus gericht worden op de camper, want dan kan ik die mooi bekijken. Vind ik ook leuk. Nou, deze zijn wat vreemde eenden in de bijt. Dit is een 840A, dat is ook een vandaalproof camera, dus die is eigenlijk bedoeld voor buiten. Ik denk dat ik hem binnen ga gebruiken, moet ik eerlijk zeggen. Het is ook een widescreen 4K camera met telelens, dus die kan ook al die hoeken filmen. En deze is daar een Power over Ethernet nieuwe versie van. Deze heeft een 180 graden breedbeeld. 180, echt van muur tot muur, hè. Dat kan dat ding ook doen. Dus die komt ook binnen te hangen, maar dan op een andere plek. Nou, deze is ook heel nieuw. Een hele bijzondere camera ook. Dit is de Duo 3 PoE. En dit, ja, je ziet al, er zit hier een lens en daar een lens. En ook dit ding kan dus een 180 graden beeld weergeven. Nou, die komen dus hier in de showroom. Dus dat, als ik er eentje daar aan de muur hang, dan heb je eigenlijk van die muur tot deze muur hier meteen beeld. Als ik er eentje tegenover hang, heb ik de hele showroom met alles erop en eraan. Ja, in één keer in beeld. Dit geeft natuurlijk wel een heel erg breed beeld weer. Al deze camera's zitten dus straks allemaal op één scherm. Kan ik ze allemaal bekijken. En al deze camera's kan ik op afstand besturen, inlezen. En deze hebben dan als extra dat ze dus nog een alarm hebben en verlichting. Dus ik kan op afstand ook 2 spotlights aanzetten. En voor de rest hebben alle camera's ook microfoons erin zitten. En sommige kan ik ook mee terugpraten. Volgens mij zijn deze, dat kan ik gewoon een antwoord geven. En deze geloof ik ook. Moet ik even kijken in de specificaties. Het is heel veel, ik weet het. Maar het is echt leuk. Dus die gaan we allemaal aansluiten morgen vroeg. En dat gaat allemaal dus aangesloten worden op de NVR. Maar goed, dit was een hele lange intro. Maar om eerlijk te zijn, denk ik ook dat je een hele lange intro nodig hebt. Want ja, er gaat heel veel gebeuren. En als je straks al die film inhaakt en je ziet allerlei kabels getrokken worden, weet je nog iemand opgaat. Maar dit is dus gewoon een video over de installatie van onze nieuwe camerasystemen op het werk. En waar ik dus remote bij kan, lokaal bij kan. Er zit ook een TV-out op en HDMI-out op de videorecorder, of tenminste op de NVR. Waarmee ik dus op afstand, of thuis, of waar dan ook op tv, alle schermen kan zien. Ja, dit gaat echt heel erg leuk worden. Maar goed, dat zien we morgen vroeg pas. Morgen vroeg komt Pascal hier en dan gaan we dit allemaal aansluiten. Dan laat ik jullie allemaal zien. En waarom doe ik dat niet zelf installeren? Nou, ten eerste, het is op de zaak, dus ik vind het wel fijn dat het zakelijk ook gewoon goed gebeurt. En ik werk samen met Pascal van Slimmerhuis, die komt morgen vroeg dus hier. En die doet eigenlijk al mijn slimme dingetjes op de zaak en trouwens thuis ook altijd installeren. En die is gewoon goed, die gast die weet precies waar hij het over heeft. Die rekent niet te veel, gewoon dat heb ik gedaan en dat kost het en klaar. En hij lost het eigenlijk altijd op. Hier moeten heel veel kabels getrokken worden, daar ben ik geen held in. Er liggen wel wat kabels, maar dat zijn er van de oude kamers, dat zijn die dikke coaxkabels. Daar komt nu dus gewoon Ethernet in, want deze kamers gaan via Ethernet. En de power die gaat ook over Ethernet en die komt weer uit de videorecorder. Dus ga maar één draadje toe, stroom, alles klaar. Vind ik heel mooi. De monteur die komt dus morgen pas, maar waarom film ik dat nou? Nou, ik weet nou al, als je morgen hier komt, is een bakje koffie drinken en dan gaan ze aan de gang. En dan vergeet ik gewoon helemaal om die kamers laten zien en jou uit te leggen. Dus daarom maak ik nu alvast deze video. Een beetje aan het eind van de dinsdag en dan kijken we morgen wel weer verder. En het is ondertussen alweer ochtend. Kijk hoe snel dat kan gaan hè, op een video. Ondertussen is Pascal van Slimmerhuis hier en we hebben even doorgenomen wat we gaan doen. En wat ik jou dus net liet zien in de video, het wordt toch een beetje anders. Want ja, loop je door het pand heen en dan ga je praten over wat voor camera's je hebt. En dan komt er dus een tweede persoon bij
die andere ideeën heeft. En dan moet ik eerlijk toegeven, die heeft ook gewoon betere ideeën. Dus de kamers komen op een iets andere plek. En welke kamers ook op een andere plek te hangen. Ga je straks allemaal zien. Want in principe is in de showroom, zei hij al, 1 zo'n 180 graden camera meer dan voldoende. Want je pakt van deur tot deur. Waarom zou je er 2 neerhangen? Hou ik er eentje over. En die gaan we hier op deze lange wand neerhangen. En hebben ook deze hele hal meteen te pakken. Ja, vind ik slim van hem. En vervolgens hebben we de routering bekeken in, in het bedrijf. Van hoe kunnen mensen binnenkomen. Want het zijn toch beveiligingscamera's. En dan worden alle plekken waar ze binnen zouden kunnen komen. Vangen we dus af met die andere camera's. Zegt hij. Geen idee hoe hij het gaat aanpakken. Hij zegt, ik snap het helemaal precies. Ik ga mijn spulletjes pakken en hij gaat nu aan de gang. Dus ik ben benieuwd. Kijk, dit is nog de monitor van ons oude systeem. Zijn opname-unit die we nu hebben staan, heeft een VGA en een HDMI output. En die output heb ik gesplitst. Die komt hier binnen via gewoon UTP, via een netwerkkabel. En er zit zo'n convertertje tussen die er weer omzet naar beeld. En dan kunnen we dus hier, en op de kantoor heb ik er nog eentje hangen, live meekijken op de schermen. Kijk, hier zie je trouwens Pascal staan. Die staat alvast een spulletje uit te laden. Het mooie van dit nieuwe systeem is dat dat ook zo werkt. Dus ik hou deze monitoren, alleen hoe mijn schermen nu uitziet, er zijn er 4. Daar zullen er dan straks misschien wel 6 gaan worden. Of ik weet het niet, dat kan ik helemaal zelf inrichten. Maar dit blijft gelukkig behouden. En ik loop even naar de oude plek toe, maar we hebben hier dus nu ook nog een camera hangen in de showroom. En ik heb er daar nog eentje hangen. En daar hebben we Pascal. En wat we nou gaan doen dus, is die 2 kamers die gaan er dus uit. En hier ongeveer een beetje midden komt er eentje te hangen die 180 graden doet. Dus ik hoop dat je het een beetje kan laten zien. Die pakt dan van die deur helemaal tot die wand uit 1 shot. Ja, dan heb je inderdaad echt alles te pakken. Dus dat is wel fijn. Maar eerst koffie. Mensen, Pascal ook hè? Eerst koffie. Zo is het. Ik heb al koffie klaarstaan. En Pascal is iemand die gaat heel erg hard. Als je hem niet in de gaten houdt, is jij al klaar. Ja, lacht hij wel, maar het is gewoon zo. Hij gaat eerst het hele systeem ontmantelen. Dus eigenlijk alle oude camera's eraf, oude kabels eruit. En omdat het oude systeem nog met coax werkt en met losse voedingen. Ja, dat is allemaal niet meer nodig. Het gaat allemaal over power over ethernet. Want zelfs de voeding zit in de opnameunit. Dus er is 1 stekkertje naartoe en klaar. Maar er moet dus wel een ethernetkabel zijn. En dat gaat Pascal ook allemaal regelen. Dus eerst koffie drinken. Ik ga gewoon werken. Pascal gaat ook gewoon werken. Dat gaat helemaal goed komen. Het hele verhaal begon dus eigenlijk met die camera die er hangt. Dat was iets nieuws. Dat is ook van Reolink. Die heb ik toen gekocht. En dat is ook een PTZ-camera. Maar dan helemaal draadloos. Dus er zit een wifi antennetje op. En daar heb ik een solar moduletje bij besteld. En die houdt zichzelf gewoon de accu's gewoon vol. En dat is gewoon volledig draadloos als je maar wifi verbinding heeft. En vervolgens kun je dus gewoon verbinding maken daarmee. Ja, is fantastisch. Nou, ik toch buiten ben. Kijk, hier hangen de oude camera's ook nog. Dus hier hangt er nog eentje. Nou, die gaat dus vervangen worden door die nieuwe PTZ. En even rustig gaan zoomen. Daar naast het andere bord hangt er nog eentje. Dus die 2 worden vervangen. Dat is een voordeel. Die kabelgoot ligt er al. En dan kan ik dus met die camera dit terrein in de gaten houden helemaal. En met die camera die dus, even rustig aan, dat word je hartstikke zeeziek. En met die camera kan ik dan dus dit deel in de gaten houden. Waar dus, hierachter bij de auto van Pascal staat dus mijn camper. Kan ik dat mooi allemaal monitoren. En je kunt dus allemaal triggers opzetten van, joh, ziet je een hond of een kat, hoef je niet te reageren. Zie je een mens of een voertuig, geef me een seintje, begin op te nemen bijvoorbeeld. Dit is de nieuwe camera. En die hangt dus echt gewoon hier. En je ziet er zit de lens deze kant gemikt en de andere kant zit de lens de andere kant gemikt. En via de software wordt dat aan elkaar gestitcht. En dan krijg je 1 beeld, als het goed is, van die muur tot helemaal die muur. Dat is een 16 megapixel beeld. Dat is wel heel erg veel. Dus ik ben benieuwd hoe dat is. En er wordt een heel smal breedbeeld scherm. En nee, niet schrikken, dit is geen spaghetti. Dit is mijn patchkas. Dus hier komt eigenlijk mijn netwerk binnen op het zaak. Maar hier dat zwarte ding hier tussen, deze jongen hier. Dat is mijn oude recorder. Met 4 ingangen. En hier, die wordt dus vervangen. Hier liggen ook allemaal voedingen. Want ja, de beelden van de coaxkabels komen hier binnen. Maar ook de voedingen van hier gaan dus aan al die camera's toe. Dat hoeft straks allemaal niet meer. Er zit in de nieuwe NVR van Reolink zit voeding in. En dus
ja, er scheelt een hele hoop kabels, een hele hoop troep hier. Dus het wordt straks een stuk schoner. En zoals je ziet, Pascal heeft al de kabelgoot heel aan het opengelegd. Want hier komen straks de nieuwe kabels tussen te liggen. Die dus naar al die camera's gaan. Wat Pascal nou gaat doen is eerst alle camera's op zijn plek zetten en dan de kabels naartoe werken. Zo, ik ben ondertussen weer terug in de werkplaats. Net op zolder. Genoeg voorbereidend gesprek en allemaal dingetjes laten zien wat we allemaal gaan doen. De eerste camera hangt. Ik ga nu gewoon af en toe wat dingen laten zien van gaandeweg het proces. En niet meer uitleggen, want ja, je weet ondertussen wat er gaat gebeuren. Dus vanaf nu dingen even filmen van wat je doet, hoe die kabels trekt, waar de camera's komen te hangen. En dan de NVR-installatie, denk ik. En dan gaan we daarop terugkomen als we het eerste beeld hebben, denk ik. En, oh ja, bijna vergeten te vertellen. Deze video moet ik natuurlijk even uitleggen hoe het een beetje tot stand gekomen is. Maar de camera's die heb ik gekregen van Reolink. Die had me een jaar geleden al een keer een mailtje gestuurd van wil je samenwerken. En ja, ik had er echt geen interesse in. En ik ben het eigenlijk toen helemaal vergeten. Tot ik dus die Reolink kocht voor buiten. Die heb ik toen gekocht en ik denk, ik beviel zo goed. En denk, even kijken wat daarmee te doen is. Want misschien is het een leuk idee om ons hele systeem om te bouwen daarna. En toen kwam ik een mailtje weer tegen. En denk, hey, even contact opnemen met ze. En ze zei van, joh, kies maar wat camera's uit, wat je nodig hebt. Maak er een film van en wij zijn super tevreden. Ja, eerlijk is eerlijk, daar zou jij ook geen nee tegen zeggen. Maar ik moet wel even melden natuurlijk, hoe eerlijk is eerlijk. Dus wat ik vind van de producten is mijn mening. Ik heb er niks over te zeggen gehad. Ze krijgen deze film in ieder geval te horen te zien. Pascal is goed bezig hoor ik. Maar ik moet er wel eerlijk bij zeggen, de camera's heb ik gekregen. Nu zijn het niet hele dure camera's. Ik geloof vanaf 70 euro zo. Dus er zit van alles tussen. En ze hebben best goede prijs-kwaliteit. Pascal daarentegen, die hier dus alles monteert, die betaal ik gewoon. Die jongen is 1, misschien wel 2 dagen bezig. En ja, dat is echt een stukje techniek wat ik echt niet kan. En ik vind dat zo iemand er gewoon voor betaald moet worden. Dus die wordt gewoon netjes betaald. En dat ik dan zijn naam en zijn bedrijf noem, ja, dat vind je natuurlijk vast niet erg. Maar daar doen we het niet voor. Goed, ik ga weer werken. En dan zie je straks de resultaten. Ik krijg best wel veel commentaar van oh, het wordt gesponsord. Of oh, hij moet dat zeggen. Maar wees eerlijk, als je zelf een YouTube kanaal hebt en je krijgt een aanbieding. Ja, je bent gek om het niet te doen. Sommige dingen passen totaal niet, maar dit past. Het levert mij ook niks op. Ik krijg je producten, tenminste ik mag ze houden. Allemaal goede vrienden toch? De eerste 4 camera's hangen nou. Zijn aangesloten, want eerlijk gezegd, Pascal die hangt daar kastje erin, doet de stekker erin stoppen. En in één keer kregen we beeld. En ik ben heel erg verbaasd over hoe goed die kwaliteit is. Dat laat je even zien. Nou, kijk eens hier joh. Dit is eigenlijk het standaard scherm van de app die erbij zit. Er zit een app bij en die app die open ik en hij ziet meteen die NVR staan. Hij zegt maak een wachtwoord aan en vervolgens kan ik een scherm kiezen hoe ik alles wil indelen. Het mooie van dit is, daar onze monitor kun je even zien staan, helemaal de ginds. Even kijken of ik een beetje kan zoomen. Ja, niet echt, maar die pakt de output van die NVR en die heeft die dus ook op dat scherm weer. Dus we hebben daar ook een ander scherm. Dan kan ik iets anders laten zien dan hier. Maar dit is, je kunt hem dubbel klikken en dan vergroot je hem. Dan terug naar hem. Maar als je goed kunt kijken, dit scherm hier, deze jongen, is dezelfde camera als deze. Dat is die dubbele lens. En dat geldt voor dit scherm, is hetzelfde als deze. Kijk, daar gaat Pascal. Is toch fantastisch? En dan kan ik hier nog een fotootje maken. Ik kan hier opnemen met de hand. Ik kan hier de camera's bewegen. En vaste punten aanmaken, sturen, zoomen, alles kan ermee. Hier kan ik de flashlight aanzetten, een lamp. Hier kan ik het alarm laten afgaan en hier kan ik ermee praten. Je kunt ook meeluisteren, maar dan kun je ook echt praten. Dus dat kan ook. En dan hebben we alle camera's in principe. Wat ik nu nog moet gaan doen, kijk, hij detecteert beweging. Een mens heeft je herkend, zie je? En dat is super. Nou, dit zijn die breedbeeld schermen, schrik niet. Dit is 1 camera. Die pakt dus echt van muur tot muur de hele hal. Als je kunt zien, dat ben ik ben een zwaaier.
Hij moet nog een klein beetje naar beneden toe, vind ik zelf. Maar dit is echt een knoepert van een beeld. En die hebben we dus ook in onze showroom. Van muur tot muur. 1 camera. Het is echt ongelooflijk. En die moet eigenlijk, ik heb het laten zien, die moet eigenlijk ook nog een beetje naar beneden. Hij filmt heel veel plafond, dus dat is niet nodig. Kijk, dit is je live preview op het beeldscherm wat we hebben hangen. Dit is gewoon eigenlijk van de output van de HDMI. En die hebben wij dan ook hier hangen. Hij heeft een plek vrij voor 2 andere camera's. Nou, die hangen er natuurlijk ook bij. En dan hebben we een heel mooi beeld hier. En dat is gewoon onze monitoring, onze dagelijkse monitoring, zeg maar. En het is weer ochtend. Goedemorgen. Ja, voor jullie is het natuurlijk niet ochtend, maar goedemorgen. Dag 2. De camera's gaan nu in het magazijn, waar dus nog een andere toegangsdeur is waar je binnen zou kunnen komen. Dan kunnen mensen opvangen. Die gaat Pascal ook aansluiten. En er komt nog eentje in de tuin. Dat is nog de andere route die we kunnen opvangen. En dan hebben we echt alles afgevangen. Ja, en dan gaan we de software configureren en de camera's instellen. Hij is er bijna. Alles aan het opruimen ondertussen. En nu is het mijn taak om die software goed te zetten. Nou, ik heb je net al wat dingen laten zien natuurlijk hoe die software eruit ziet. En waar de camerabeelden allemaal op staan. Je ziet echt alle camera's. Die kunnen je dus slepen in die app. En je kunt aangeven per camerabeeld waar je op moet triggeren. Dus op beweging of op beweging van een auto of een dier of een mens of whatever. Dan kun je hem triggeren en je kunt zeggen schema's maken waar joh, alleen opnemen als er beweging is of continu opnemen. Er zit een 4 terabyte harde schijf in en hij heeft gisteren 1 dag op staan te nemen en dat gaat hard. Ik denk dat je na 2 weken vol zit en dan gaat je jezelf overschrijven natuurlijk. Dus ik ga een instelling aanpassen dat je alleen maar moet opnemen als er beweging is, want ja, waarom zou je continu opnemen? Dus dat ga ik nu even doen en een beetje opruimen vast. En zo ziet dat er allemaal uit. Hoe mooi is dit, hè? Deze grote jongen is onze showroom. Dat is eigenlijk mijn belangrijkste trigger om te kijken of dat de klanten zijn. Want wij horen vaak de bel en dan, oh, er is iemand. En dan zie je hier iemand rondlopen. Dus het is voor ons live monitoring. En eigenlijk zijn alle andere schermen van ons bedoeld om gewoon te monitoren. De bedoeling is dat we eigenlijk alle binnencamera's alleen laten opnemen bij beweging. En deze buitencamera's, die laten we eigenlijk vol continu opnemen. Gewoon om eens terug te kunnen kijken. En nou hoor ik jullie al zeggen, en ik heb het al een keer gehoord van andere mensen, dat je dit laat zien. Ja, wij hebben niks te verbergen en eerlijk is eerlijk, met deze beelden en deze camera's zijn werkelijk alle in- en uitgangen opgevangen. Die zijn er. Dus daarnaast, zou een uitdaging voor je zijn om hier binnen te komen, want zodra hier het alarm afgaat, ja, wij hebben hier surveillance rijden en met een eigen dienst die je gewoon in je nek kon pakken. Dus daar zijn we helaas gelukkig eigenlijk niet zo bang voor. Maar het gaat mij dus eigenlijk om dit. Als je dus dubbelklikt, hoppatee, hij staat nu op high. En dan kun je hier ook nog zeg maar de lamp aanzetten in het donker, het alarm laten afgaan, terugpraten, met de hand opnemen en een fotoshotje maken. En dan weer terug naar de volgende. Het is echt, ik vind het helemaal super hoor. En dan hebben eigenlijk al die camera's hebben dat. Dus je kunt overal reageren, interactie doen. En het mooie van alles is, er zit ook een app bij. En die kun je dus dit allemaal zien op afstand. En je kunt ook alles bedienen op afstand. Dus ik heb hier bijvoorbeeld, ik pak even deze camera, ik kan het groot pakken. Dat is onze parking. En dan heb je hier een knopje zitten, PTZ. En PTZ wil zeggen, bewegen. Dit zijn bewegende camera's, dus ik kan gewoon zeggen, joh, ga eens naar links, ga naar rechts, naar boven, naar onder, wat je maar wil. Ik kan terug naar het bewakingspunt gaan, want ik heb vooraf ingestelde punten bijvoorbeeld. Of een bewakingspunt. En dan gaat je daar gewoon helemaal naartoe, doet je helemaal terug naar het bewakingspunt. Dit is mijn vaste punt. En dat onthoud je dan. Heb ik liggen spelen met het apparaat, dan gaat hij na een minuut
gaat hij weer terug naar dit punt. Ideaal, want je kunt namelijk ook zeggen, je mag hier niets opnemen of op dit gebied niet triggeren. Ja, dat zit er gewoon allemaal in. Wat ik ook heel erg leuk vind, moet ik even een andere camera laten zien. Dat is deze bijvoorbeeld. Dat is eigenlijk een andere camera. Hier kun je, als ik het goed heb gezien, mee zoomen. Zie je, er zit een zoomkwaliteit in. Dus je kan zeggen, joh, zoom uit. Of zoom wat in. En dan kan ik ook nog steeds sturen waar die heen moet. Hierboven bijvoorbeeld. Dit is gewoon live, hè. Wat nou heel erg mooi is, bij de opgenomen beelden kun je dit nog steeds doen. Dus je kunt gewoon terugkijken en dan zoomen, want hij neemt alles op. Het is echt, vind ik echt top. Slim gedaan. Weer terug naar het bewakingspunt toe. En dan staat je weer terug op de plek waar die stond. Dat onthoudt hij gewoon. En ik weet niet, zag hier in beeld, dat je hierboven, kijk, je ziet beweging zit je hier nu. Boven in het hoekje, hier, beweging. En net zag je een auto, dat herkent hij. Er zit AI in. Dus tot nu toe, jazeker, super blij. Leuke muts, Nens. Vind je hem leuk? Ja? Ja. Ik vind hem ook ineens warm. En lekker warm, hè? Oh, het is echt lekker warm. Ja. Ja. Maar goed, wat is begonnen met deze camera. En eerlijk gezegd, iets om mijn camper in de gaten te houden, is dus compleet uit de hand gelopen. Want nu hebben we dus 6 camera's hangen, waarvan 2 camera's dubbel beeld hebben. Alles wordt opgenomen van NVR. En ik ben er heel blij mee. Nee, dit is echt... er zit erg veel in. Er kan heel erg veel mee. En dat vind ik erg leuk. En het is natuurlijk wel een beetje overdreven ondertussen voor je camper in de gaten te houden. Ik weet het. Maar voor mij is het zo begonnen en helemaal uit de hand gelopen. Want ik hou nu echt alles in de gaten. Alle opnames zijn goed. En ik had al zo'n systeem hier ook. Maar dat was al een stuk verouderd. En nu is het echt helemaal top. Dus bij deze, Pascal van Slimmerhuis. Dankjewel man. 2 dagen hard gewerkt, want het is echt serieus veel kabels trekken en 7 gaten boren. Weet ik wat je allemaal gedaan heeft. Echt super. Reolink, hartstikke bedankt. Wat 1 mailtje al tot stand kan brengen, moet ik eerlijk zeggen. Ik ben er super blij mee. En jullie ontzettend bedankt voor kijken. Een keer een compleet andere video als dat je normaal bent gewend van mij natuurlijk. Maar ook dit soort dingen horen bij ons natuurlijk. Vond je het filmpje toch leuk? Graag een duimpje. En abonneer je als je nog niet geabonneerd bent. Binnenkort komt er ook weer een reisvideo. Groetjes!